Hardware Info TV wordt mede mogelijk gemaakt door Eminent, MSI en Asus. In deze aflevering van Hardware Info TV, de Intel ComputeStick Linux editie. Welkom bij Hardware Info TV. Een tijd geleden bespraken wij in Hardware Info TV de Intel ComputeStick, ofwel een computer in de vorm van een uit de klei te rassen USB-stick. De variant die we hadden, die draaide Windows, maar inmiddels is er ook een goedkopere variant te koop, de ComputeStick, en dan met Linux. Nou, die hebben we toch ook maar even aangevraagd. Want dat is toch eigenlijk wel ook wel interessant, want deze is nog goedkoper. Ja, gaat gemiddeld voor zo'n 110 euro over de toonbank. En uiterlijk ziet hij er eigenlijk hetzelfde uit als de Windows-versie. Hardwarematig zijn er wel wat verschillen, want er zit wat minder geheugen in. En dan zowel werkgeheugen als opslaggeheugen. Ja, de basis is hetzelfde. Ook deze ComputeStick is gebaseerd op de Intel Atom Z3735F. Nou, dat is een presser die eigenlijk primair was bedoeld voor tablets. Die komen we tegen in... ja, diverse Intel tablets, zowel Windows als Android gebaseerd. Maar ja, als die energiezuinig genoeg is om in een tablet te werken, pas je dus ook in zo'n sticky. Ja, bedoeld voor tablets en met weinig energieverbruik betekent dus ook dat hij weinig koeling nodig heeft. Ja, laten we daar wel meteen even op inspringen, want heel veel mensen als ze hem zo zien denken, oh, hij is passief gekoeld. Nou, dat is hij niet. Daar zit een piepklein ventilatortje in. Die staat vaak ook gewoon uit, maar als de chip een beetje te warm wordt, gaat hij toch draaien. Nou, hij is gewoon stil, laat dat duidelijk zijn, maar ik bedoel, dat ventilatie hoor je wel, dus hij is zeker niet helemaal geruisloos. Nou, terug naar die Atom. Het is een quad-core chip, maar natuurlijk wel echt een Atom. Dus het blijft niet verschrikkelijk snel. Bij de Windows-versie werd dat gecombineerd met 2 GB geheugen en 32 GB opslag van het eMMC-geheugen. Dus een beetje een poor man's SSD, om het zo maar te zeggen. En hier is het 1 GB en 8 GB. En ja, dat is dus nog een reden waarom hij wat goedkoper zal zijn is. Het is niet dat Intel puur de Windows-licentie uitspaart. Er zit ook daadwerkelijk minder in. Ja, en dan gaan we straks ook wel naar kijken. Want het heeft ook wel wat implicaties voor hoe bruikbaar het product is zoals je hem koopt. En het draait dus Linux op een Ubuntu-versie. Ja, Ubuntu, er staat een wat oudere versie standaard op als je hem uit de doos haalt. Versie 12 staat erop, maar het wordt netjes meteen, of versie 14.04, sorry, staat erop. Maar Ubuntu, net als andere Linux-distributies, updaten zich helemaal netjes. Ja, het is ook gewoon netjes in een grafische user interface. Dus op het moment dat je mee in je scherm prikt en je hangt een keyboard en een muis aan, kan je in principe aan de slag als je met Linux overweg kan. Exact. En hij staat ook standaard door naar die grafische schil. Dus we proberen het wel echt gebruiksvriendelijk te maken. En bijvoorbeeld, er is ook meteen een Office pakket, LibreOffice geïnstalleerd. Dus ja, wat op die manier probeert Intel toch echt wel gewoon direct als een werkbaar alternatief voor Windows aan te bieden. Nou, misschien nog heel even de buitenkant, want het is een stick. Je zou denken een uit de kluiten gewassen USB-stick, maar aan deze kant vinden we een HDMI-aansluiting. Daarmee kun je hem dus eigenlijk rechtstreeks in bijvoorbeeld een monitor of in een tv plaatsen. Nou, past dat niet helemaal lekker vanwege de grootte van de stick. Er wordt ook een verloopkabeltje of een klein verlengkabeltje meegeleverd. Aan deze kant vinden we 1 USB 2.0 aansluiting. Nou, dan moet ik wel meteen bij zeggen, ja, dat is natuurlijk een beetje karig als je zowel een muis als een toetsenbord wil aansluiten. Ja, dan ga ik met een hubje aan de slag. Ja, 9 van de 10 keer is een hub nodig. Hier micro USB 2 of een micro USB en dat is nodig voor de stroomvoorziening. Er wordt een adapter meegeleverd, maar bijvoorbeeld bij een tv is het ook vaak zo dat als je een USB-uitgang hebt die 2 ampère kan leveren, dat je hem gewoon via een USB-poort kunt voeden. En aan de andere kant vinden we nog een micro SD-aansluiting. En dan om de specs maar compleet te maken, is er nog 802.11n WLAN en ook Bluetooth in. Ja, en dat 802, dat WLAN, laten we daar gelijk maar even naar doorgaan. Dat is niet de meest geweldige WLAN-adapter. Heeft mogelijk ook te maken met de antennes die erin zitten. Want de signaalkwaliteit en de ontvangst die je hebt, die is niet heel erg goed als je wat verder bij je router vandaan bent. Ja, we zullen dadelijk gaan hebben over hoe die het doet als videospeler. Maar wat je inderdaad wel merkt, dat als je hem achter een tv hangt bijvoorbeeld, en dit is eigenlijk in feite een grote metalen plaat voor zich heeft, en je zit wat verder van je router, dat inderdaad die... De ontvangst niet zo goed is als je zeg maar met een willekeurige laptop of met een willekeurige tablet gewend bent. Nou, we hadden het al over 1 GB werkgeheugen en 8 GB opslag. Zeker dat laatste houdt niet over, want als je hem installeert en Ubuntu gaat zichzelf updaten naar de nieuwste versie
en hij is klaar en je wil beginnen, is er niet heel veel over om nog aan de slag te gaan. Minder dan een gig, 754 MB om precies te zijn. Dus dat betekent in de praktijk dat je toch wel de kosten van een micro SD-kaartje er nog even bij moet optellen. Want het is toch wel prettig om hier nog gewoon 16 gig of 32 gig bij te prikken. Want anders is het gewoon heel snel vol. Ja, want ik bedoel, zelfs voor het uitvoeren van onze benchmarks was die 754 megabyte gewoon niet genoeg. We hebben echt gewoon benchmarks één voor één moeten installeren. Het is precies wat je zegt. Je komt er niet onderuit om een micro SD-kaartje te kopen. Een van de redenen waarom we het toch interessant vonden om eens met die computerstick Linux te gaan experimenteren was omdat we eigenlijk dachten, dit zou best nog wel eens een interessant alternatief kunnen zijn voor die Raspberry Pi. Nou, die kennen natuurlijk allemaal. Het is dat kleine hobbycomputertje waar je heel makkelijk allerhande Linux-distributies en andere dingen op kunt draaien. Nou, die Raspberry Pi zelf is een stuk goedkoper dan de computerstick. Die kost zo'n 40 euro. Maar dan heb je alleen het printplaatje. Er komt altijd een micro SD-kaartje bij. Je hebt er een adaptertje bij nodig. Idealiter stop je nog in een kastje. Nou, als je hem eigenlijk helemaal compleet hebt, op 100 euro zit je niet, maar je gaat langzaam, kom je er wel een klein beetje, ga je die richting op. En dan dachten we, misschien hier 120 euro, het is wel wat duurder, maar er zit ook een snellere chip in. Maar toch, eigenlijk als je er al zo mee aan de slag gaat, kom je er al achter van, met 120 euro bij dan niet. Want dat micro SD-kaartje moet er gewoon in, wil je er wat zinnigs mee doen. En ook die USB-hub, misschien heb je hem toevallig liggen. Maar met één USB-aansluiting, nogmaals, als je al een muis en een toetsenbord wil, is het al te weinig. Ja, dus de prijs blijft een stuk hoger liggen dan van die Raspberry Pi. En bovendien is het ook wel echt een ander gebruiksdoel. Want die Raspberry Pi zie je dat heel veel mensen gaan er echt zelf mee knutselen. Want er zit ook van de GPIO-poort op, waardoor je dus makkelijk andere apparaten kunt aansturen om bijvoorbeeld home automation te doen. Nou, dat heeft dit apparaat natuurlijk niet. Nee. Wat we wel zien als we ze met elkaar vergelijken, is dat de snelheid van deze stick echt een heel stuk hoger ligt. Ja, we hebben er een aantal benchmarks opgedraaid. Dingen als kijk hoe snel je een MP3 kunt comprimeren, hoe 7-zip compressie gaat, hoe lang het duurt om in de browser de hardinfo frontpage te laden. Nou, een heleboel benchmarks in de review die spoedig online komt, zijn ze allemaal nog rustig terug te lezen. Nou, wat we zien is dat inderdaad die computerstick een stuk sneller is. Ik zou zeggen, gemiddeld zit daar een factor 3 tussen, maar dat scheelt toch echt wel Een slok op een borrel, die factor 3. En soms is het zelfs nog veel meer. Moet ik wel zeggen, dit ding is al niet verschrikkelijk snel. Dus Voornamelijk die Raspberry Pi eigenlijk nog heel veel langzamer is. Factor 3, want dat is het misschien wel aardig beurtje naar het gebruiksdoel van dit ding. Want het idee natuurlijk, wat leuk zou zijn voor zo'n stick is deze, is dat als je hem kan gebruiken voor Kodi, dus voor wat voorheen XBMC was, als mediaspeler direct achter je tv. Maar dan lopen we toch ook wel tegen wat beperkingen aan. Ja, tenminste ligt eraan waarmee je hem wil vergelijken. Kijk, Kodi als mediacenter systeem draait ook gewoon op de Raspberry Pi. En zeker op de Raspberry Pi 2 draait het eigenlijk heel behoorlijk. Op de eerste Raspberry Pi merkte hij toch dat de interface gewoon eigenlijk te traag was om gewoon lekker te werken. Bij de Pi 2 gaat dat prima. Zeker omdat ook de ontwikkelaars van Kodi, die hebben er zoveel optimalisatie specifiek voor die Pi ingestopt, dat gewoon op zich prima gaat. Alleen één nadeel. De video engine van die ARM-chip, of die Broadcom-chip op de Raspberry Pi, die is op zich prima om H264 te decoderen, progressive. Zodra je interlaced content gaat draaien, zodra je iets van post-processing nodig hebt, dat kan hier gewoon niet. Nee. Dus bijvoorbeeld tv-beelden, die zien er gewoon op een Raspberry Pi niet uit. Nee, dus download je alleen maar films in progressive formaat, dan gaat dat prima met zo'n Raspberry Pi. Maar neem je ook videobestanden op van tv-zenders, wat altijd interlaced is, dan gaat dat niet zo goed. Maar ook bij deze Intel-stick is dat geen onverdeeld succes. Nee. Nou, Kodi installeren onder het Ubuntu-besturingssysteem wat erop staat, dat is echt een fluitje van de cent. Dat is gewoon even een kwestie van de handleiding op kodi.tv volgen en het staat erop. En dan zien we eigenlijk een resultaat, wat vergelijkbaar is met die Raspberry Pi. Er zit een H264 decoder in, dus alle H264 progressive content, dus bijvoorbeeld films, dat loopt als een trein, de interface. Nou, ik vind er geen enorm verschil tussen zitten. Werkt gewoon goed. Die Atom chip, die kan op zich gewoon goed die interlezen. Dat weet ik wel. Maar op de een of andere manier, en of het nou aan de netwerkverbinding ligt, of aan het weinige geheugen, of aan het noem maar op. Maar zodra wij er interlees tv content op gaan kijken, het is gokkerig. Het loopt gewoon niet lekker. Nee. Dus er is eigenlijk qua Kodi geen toegevoegde waarde bovenop wat je met een nog goedkopere Raspberry Pi 2 kunt doen. Grote vraag is dan wel een beetje, als we deze scenario's hebben bekeken, waar is dit wel een leuk product voor? Of is het eigenlijk gewoon een product
waarvan je zegt van ja, misschien dan even wachten op de volgende generatie, want die is inmiddels natuurlijk ook aangekondigd. Ja, nou, als je het Intel vraagt, waar richten jullie de computerstick op in zijn algemeenheid, dus zowel de Windows als de Linux versie, zeggen ze enerzijds om je tv een smart tv upgrade te geven. Nou, ik bedoel, dat zie ik met, in ieder geval met die Linux versie niet gebeuren. Dan is die Windows versie waar je dan Kodi of wellicht nog wat andere dingen op kunt draaien, dat zie ik dan veel meer dan dit. Dus die strepen we maar af. En dan zeggen ze, ja, je kunt hem, als je hem in een monitor stopt, kun je eigenlijk heel goedkoop een monitor omvormen naar een soort all-in-one. Nou, dan laten we eerlijk zijn, Raspberry Pi 2, daar kun je natuurlijk 101.000 gebruiksmodellen bij bedenken, maar vrijwel niemand gaat hem echt als werk-PC'tje gebruiken. Nee, veel te vraag. Ik wil het zeggen. Nou, hier, ja, kan dat. Ik zou hier niet op kunnen werken. Nee, het is minder traag, maar nog steeds traag. Ja. En bovendien kom je dan ook weer op het punt uit dat je dus dat extra SD-kaartje sowieso nodig gaat hebben als je er wat serieus op wil gaan doen. Dat je ook weer een hub aan moet hangen, dus dat het niet een hele mooie nette oplossing achteraan je scherm wordt. En daarbij, en ik wil niet alle kijkers van Hardhoofd TV die Linux gebruiken, zeg maar, in het harnas jaren. Maar ik durf ook nog wel de discussie aan te gaan of Linux echt als desktop besturingssysteem, dat is het besturingssysteem om te gaan teksten werken en dat soort dingen, of dat nou al echt een heel zo'n goed alternatief is voor bijvoorbeeld Windows of macOS. Nou, laten we die discussie maar even laten voor wat het is. Maar zeker iemand die door en door Windows kent, zal dat niet heel graag met Linux aan de slag gaan. Ja, en dan moet je er toch een beetje in zoeken. Ja, is er iets van een gebruiksdoel denkbaar waar je een grafische Linux-schil nodig hebt? Ja, misschien een beetje in de hoek van narrowcasting, in de hoek van streaming. Er zijn misschien wel een paar niche dingen te bedenken, maar niet iets, zeg maar, waar ik hele grote doelgroepen bij bedacht krijg. Nee, en dat is dan, dat geldt voor deze versie. Maar deze week hebben we ook op de IFA gezien dat Intel eigenlijk alweer de volgende generatie in de stijgers heeft staan. Ja, en dat wordt, die gaat ook gewoon computerstick heten. En van wat we hebben gezien, precies hetzelfde kastje. Maar bij de volgende versie gaan ze er een Core M-processor van de Skylake generatie instoppen. Nou weten we uiteraard nog niet hoe snel die Core M's van in die Skylake generatie, hoe snel die precies gaan zijn. Maar goed, je kunt er wel vanuit gaan dat aanzienlijk sneller gaat zijn dan deze Atoms. Plus dat we weten, en dat is echt wel een groot voorbeeld, dat bij Skylake heeft de GPU ook nog eens een H265 decoder. Dus dan zou het eigenlijk een van de eerste goedkope apparaatjes waarmee je ook H265 video goed kunt bekijken. De delay, de interlacer en postprocessing daarvan is allemaal nog verbeterd. Dus ik kan me voorstellen dat bij die volgende generatie computerstick, en dan misschien nog wel meer de Windows versie, de Linux versie, dat gecombineerd met Kodi, dat we dan echt wel gewoon een heel ideaal smart TV-achtig apparaatje gaan krijgen. Maar nu in ieder geval nog niet. Nee, dus dat gaan we afwachten en die gaan we zeker ook testen als die er is. En voor nu, wil je zo'n computerstick, dan gaat onze voorkeur toch echt uit naar de Windows-versie. Ja, en daarmee, met die conclusie, komen wij aan het eind van deze aflevering van Hardinfo TV. Wij zijn er iedere vrijdag, dus we spreken je graag volgende week weer. Bedankt voor het kijken. En tot dan! Grijsweergave. Eigenlijk gewoon een scherm waar weinig op valt aan te merken. De kijkhoeken zijn niet zo goed als de AMOLED waar die nu naast ligt van Samsung. Maar eigenlijk een scherm, want dat was eigenlijk wel een van de Achilleshielen van de vorige versie, van die OnePlus One. Ja. Maar het scherm van dit apparaat is echt gewoon prima. Ja, nou en als we dan kijken naar op welke chip die is gebaseerd, dan zien we de Qualcomm Snapdragon 810.